Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Hallo luisteraars, welkom bij aflevering 9 van onze podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Welkom Emma. Ja, ik ben er weer. Heel goed, hartstikke goed. We kunnen het niet zonder jou doen, nee. Toch? Nee. We hebben de vorige keer zijn we begonnen met een soort overzichtje te schetsen over de verschillende delen die er zijn. Eigenlijk hebben we de vorige aflevering helemaal over de buitendelen gepraat. Ja. En deze keer willen we proberen om het over de contactdelen en de binnendelen te hebben met jullie. Allereerst de contactdelen. Wat zijn het eigenlijk, Emma? Hoe moeten we dat zien? Ja, contactdelen is eigenlijk de binnendelen die binnenwonen in de binnenwereld. Getraind zijn en op contact maken met cultleden. Of mensen van de groep. Ja. Die ook de plaatsen en de plekken weten waar de meetings zijn, de bijeenkomsten. En deze kunnen eigenlijk, zoals ik het weet van mezelf, kunnen zij om iedereen heen, kunnen zij naar boven komen. En kunnen zij dus sturen op het systeem. Ja, dus buiten jouw bewustzijn om eigenlijk. Ja, maar ook buiten bewustzijn dus van buitendelen, waar we het in de vorige aflevering gehad hebben. Ja. Dat die dus ook niet weten dat ze dus naar een meeting gaan. Of dat zij nog naar een contactpersoon gaan. Ja, en die contactdelen zijn daar eigenlijk voor bedoeld in die zin. Dat is hun taak om je dus te brengen naar mensen van de groep of naar plaatsen van een meeting of dat soort dingen. Ja, nou stel je hebt die avond een meeting en er zijn vaak voorbereidingen gaan er aan vooraf. Nou, dat heb je weer verschillende delen die voorbereiding doen. Soms moet je vasten of de hele dag of misschien wel langer. En dan je moet je klaarmaken en dan op het moment dat je instapt of in een auto of lopend of in een trein, dat maakt niet zoveel uit. Maar je stapt er een vervoermiddel en dan neemt zo'n contactdeel het over, want die weet de weg, die weet waar die moet zijn. Ja. En die brengt jou. Ja, dus die brengt het lijf eigenlijk die brengt het lijf inderdaad met iedereen mee. Precies. Brengt die naar de plek toe. Ja. Is die daar, gaat hij weer terug in het systeem. En hij gaat dus ook weer terug. Want het is niet de bedoeling dat allerlei andere delen ook die meetingplekken en de namen van allerlei leden weten. Dus dus die contactdelen weten eigenlijk die informatie alleen en verder weten de andere delen dit niet. Ja, nou ja, het is ook weer heel zwart-wit als je het niet zo zegt. Precies. Maar in principe zou het zo moeten zijn. Ja. Zij schermen in elk geval die informatie af, zeg maar. Ja, want het is wel heel erg belangrijke informatie. En dat mag niet zomaar verdeeld worden. Dus deze delen zijn ook wel echt serieus afgescheiden van de andere delen. Ja. Dat ze zich ook niet vermengen. En wat ik daarbij voel is dat ze ook gewoon zo weinig mogelijk contact maken met andere delen. Want stel je voor dat ze daar ergens een vriendschap gaan sluiten of ergens verhalen gaan horen van wat gebeurt er nou eigenlijk op zo'n meeting. Ja. En waarom breng jij ons daar? Ja. Dat moet natuurlijk helemaal niet gebeuren. Dus zij hebben gewoon heel... ze hebben een hele specifieke taak eigenlijk. En zij weten dus eigenlijk ook niet wat er precies op die plekken dan gebeurt over het algemeen. Als ik de delen hoor die dat hebben gedaan bij mij, daar zijn ze zich niet van bewust. Ja, dat is inderdaad wel herkenbaar voor mij. Hè? Delen die inderdaad voelen van ik moet naar buiten, ik moet een wandelingetje gaan maken of ik moet naar een plek toe. Heel specifiek soms, hè? Of een plaatsnaam of ik moet daar naartoe. Maar eigenlijk zonder verdere inhoud van wat daar dan moet gebeuren of wat er dan verder gebeurt. Ja, dat is natuurlijk niet de bedoeling dat zij weten wat daar gebeurt en dan een keuze kunnen maken van of ze daar wel of niet naartoe gaan. Precies. Ja, precies. Ja, ze krijgen een taak en die moeten ze gewoon uitvoeren. Ja, precies. En verder niks. Nee, en dat is dus ook heel strikt, hè? Die gehoorzaamheid. Ja. En er zit verder dus weinig gevoel bij, weinig empathie, weinig emotie. Dat hebben deze delen ook gewoon. Dit zijn gewoon, dat ga ik gewoon doen en klaar. Hele functionele delen dus, die hebben die taak, die moeten ze heel gehoorzaam uitvoeren en dat is het, ja.
klopt. Dat past eigenlijk wel heel erg in dit plaatje. Ja, precies. Nou, helder. Wat trouwens wel heel heftig is, als je deze delen dus contact mee gaat krijgen vanuit de kern. En dat ze dus gaan horen waar zij iedereen hebben gebracht. Dat is echt zo heftig. Ja, dat lijkt mij ook. Daar wilde ik inderdaad net naar vragen. Hè? Van hoe gaat dat dan op het moment dat deze delen ook die informatie gaan horen of erbij komen eigenlijk hè, bij jou als kern. Want ze brengen het lijf dus ergens heen en weten vervolgens niet wat daar gebeurt. Als je dat dan later hoort, lijkt me inderdaad heel naar en heel heftig. Dat is echt heel heftig. Ja. En dat is emotioneel voor hun heel erg zwaar ook. Precies. Ja, omdat überhaupt voor zichzelf, hoe noem je dat? De schaamte daarin. Ja. Hè? Dat je daarvoor gebruikt bent. Ja. Dat je zelf ook de schuld geeft van waarom heb ik niet opgelet? Waarom heb ik niet gevraagd? Waarom ben ik zo'n robot geweest? Ja. Weet je, al die dingen, dat komt allemaal langs. Het is gewoon super heftig. Nou, heel verdrietig ook. Ja. En het is natuurlijk toch het gevoel van ik heb ons daar gebracht. Of ik heb het lijf daar gebracht. Het zijn hele kwetsbare delen als ze bovenkomen. Daar moet je echt heel voorzichtig mee zijn. Ja, precies. En ook omdat daar vanuit de andere binnendelen die dus op een gegeven moment weten van jij was dus degene die ons gebracht hebt. Dat daar echt kwaadaardigheid of nare dingen over worden gezegd. Ja, dan krijg je die vijandigheid natuurlijk in eerste instantie weer. Die verdeeldheid waar we het eerder over gehad hebben. Ja. En ook het stukje dat die training dus wegvalt. Hè, dat die alleen die taak overblijft. Hè, en dat je dan dus eigenlijk de schuld krijgt van wat je hebt gedaan. Ja, en dat is gewoon die frustratie is heel begrijpelijk. En dat mag er ook zeker zijn. Ja. Maar we moeten dan ook altijd weer kijken naar het hele grote geheel. En achteruit stappen. En van maar hij heeft het ook maar gedaan omdat hij het moest. En hij is ook op een bepaalde manier gekomen dat hij daarvoor ging kiezen. En er gaat, net als met het verhaal over diegene die zo frustreerd is, daar gaat een hoop geweld aan vooraf. Nou, precies. Ja. Dus dat is... Er zit ook een training op natuurlijk, dat je die taak hebt gekregen. Ja, maar het is... ik vind het... de delen die ik hierin ontmoet heb, vond ik heel kwetsbaar. Maar ook wel hele integere delen. Dat vond ik wel. Mooi. Ja. Omdat ze ook wel, als je ze dus niet confronteert, want dat vind ik een beetje een naar woord daarin. Ja. Maar als je hem vertelt van wat daar gebeurd was, dat ik heel erg merkte dat ze het afschuwelijk vonden. En als ze het geweten hadden, dat ze het nooit hadden gedaan. Nee. Dat ze ontzettend gebruikt zijn door de groep. Ja. Dat is, ik denk ook wel dat ze ook op die karakters juist zulke training zetten. Het moeten natuurlijk op een bepaalde manier hele betrouwbare delen zijn. Want die moeten elke keer komen opdagen natuurlijk op de gewenste tijd en plek. Ja. Dus het moeten eigenlijk natuurlijk hele betrouwbare delen zijn die hun taak dan ook netjes uitvoeren eigenlijk. Ja, maar wat we een poosje terug hadden gezegd, dat het hart, het wordt daar zoveel geweld aangedaan. Ja. Dat is ook met hun heel erg. Ja, precies. Ja, want vaak zijn ze natuurlijk heel onwetend. En als je dan later moet horen waar je dan dus het lijf naartoe gebracht hebt, is het natuurlijk verschrikkelijk. Ja. Waar hebben we het eigenlijk over, hè? Hele heftige dingen. En hele verdrietige dingen. Nou, misschien is het goed om naar de overige binnendelen te kijken. Hè? Dus we hebben dan de contactdelen. Een onderdeel van de binnendelen eigenlijk. Binnendelen zijn, in zijn algemeen gesproken, dus delen die alleen taken in de binnenwereld hebben. We zouden kunnen zeggen ook taken naar de groep of naar de cult toe. Ja. Lijkt mij. Ja. Hè, zoals deze contactdelen bijvoorbeeld. Ja. Ja, als we het over die binnendelen hebben, dan haal ik ook eventjes terug waar we het eerder over gehad hebben. Hè? Die afdelingen die opgezet worden in de training. Ja, je hebt daarover verteld, over de verschillende afdelingen en hoe die opgezet worden. Ja. Je hebt ook verteld dat in jouw geval 13 afdelingen waren, klopt dat? Ja. Nou is het natuurlijk niet te zeggen dat er niet nog meer afdelingen zijn. Het kan best dat er ook nog andere zijn dan degene die wij op een rijtje hebben gezet. Maar wij onderscheiden in elk geval de volgende afdelingen. Dat is de afdeling bewaking. Daar vallen de interne straffers ook onder. Hè, de beulen, wat jij ook gezegd hebt. De getrainde beulen eigenlijk. Ja. De afdeling prostitutie, kinderporno, de seksindustrie. De afdeling het aanleveren van de kinderen. Dat klinkt nu heel zakelijk.
Ja. Maar dat betekent dus eigenlijk dat je kinderen moet krijgen voor de cult, hè, voor de groep. Ja. En dat die kinderen gebruikt worden voor de de offers. Ja. De afdeling rituelen. De afdeling hekserij. Afdeling militaire training of gevechtstraining. De afdeling trained killers, dus de geprogrammeerde moordenaars, de assassins. Wat we ook eerder wel genoemd hebben, waar heel veel films over gemaakt zijn en series. Ja. Maar wat ook daadwerkelijk in de cult gebeurt. De afdeling programmeurs. De afdeling nazi's. De afdeling rapporteurs. Afdeling zwervers. Afdeling floaters. En de afdeling religie. Er is heel veel over te zeggen natuurlijk. En dat zullen we in volgende afleveringen ook absoluut gaan doen. Maar in elk geval goed om het nu alvast te noemen, denk ik. Ja. Heb jij daar gedachten bij nog, Emma? Nou ja, het is goed om dit ook eens te bekijken in je eigen systeem als je een overlever bent. Van wat herken ik hiervan? En, ja, precies. Wat draait bij mij? Ja. Gewoon. Welke afdelingen herken je bij jezelf eigenlijk? Ja, precies. Ja, en dan hebben we het, als we het over de binnendelen hebben we het dus over allerlei delen die in al deze verschillende afdelingen zijn ondergebracht. Want zo zouden we het eigenlijk kunnen zeggen. Ja, hè? klopt. En daarin kunnen we denk ik ook heel veel delen noemen. Dan hebben we bijvoorbeeld de ordebewakers en de beulen. Ik denk dat die beide onder de afdeling bewaking vallen. Ja, klopt. Kun je daar iets over zeggen, Emma? Ja, dat kan ik wel. En dat heb ik volgens mij ook al gedaan. In een vorige aflevering met haar over gehad. Hoe het strafsysteem werd opgezet. Daar heb ik iets over verteld. Over de beulen en de ordebewakers. Dat er niet gepraat mag worden. Dat er niet onderling contact mag worden gemaakt. Dat er gestraft wordt op allerlei gedrag wat niet getolereerd wordt. Dus dat is, ik weet niet zo goed wat ik er verder over moet zeggen. Nee. Ik denk dat dat wel duidelijk is, geweest. Ja. Daarnaast hebben we de systeembeheerders. Dat zijn eigenlijk delen die het systeem zoals het opgezet is dus draaiende moeten blijven houden. Toch, Emma? Ja, en die dus ook bij zijn als het systeem denk ik opgebouwd zijn. Zoals ik als voorbeeld noemde dat kleine jochie die bij mij met die Lego die muur bouwde en dan de binnenwereld creëert met Lego blokjes. Ja. Dat zal hier ook onder vallen. Ja, dan hebben we de programmeerders of de herprogrammeerders. Herken jij dat bij jezelf? Ja, dit is wel een speciale afdeling. Ja, zeker. Deze delen zijn erbij als de delen getraind worden. Ja, oké. Deze weten de codes van de training. Ze weten de codes van de delen. Ze weten wie waar zich bevindt en welke code of welke kleur die bij zich heeft. Ja. Heel handige jongens. Als je wilt deprogrammeren. Ja, precies. Heel fijn. Want die weten dus ook bepaalde systemen die dus heel diep aangelegd zijn. Ja. Die wil ik gewoon deprogrammeren. Wat is daar de code van? En hoe kunnen we dat samen, daar zijn wij naar het zoeken van hoe kunnen we daar samen dit ontmantelen. Precies, ja. En daar heb je hun bij nodig. Ja, want eigenlijk is het natuurlijk, zij zijn dus betrokken geweest bij het programmeren of zij zijn daarbij geweest. Ja. Maar zij hebben dus ook die kennis. Ja. En dat is natuurlijk weer een mooi voorbeeld van hoe kun je wat je geleerd hebt eigenlijk voor jezelf gebruiken. Ja. Om die kennis ook te gebruiken om juist de programma's te kunnen ontmantelen. Ja, want ze hebben het helpen opzetten. Dus dan kan je het helpen afbreken. Ja, zo is het. Ja. En herprogrammeerders, dat is natuurlijk programmeerders, herprogrammeerders. Gaat dat dan ook over dat als er een deel bijvoorbeeld een programmering doorbreekt, dat er eigenlijk dan van binnen weer opnieuw geprogrammeerd wordt? Moet ik dat zo zien? Ja, dat kan. Als dat nog kan op dat deel. Mm-hmm. Dat is wel het eerste wat er gebeurt. Oké. Want dat is het makkelijkst. Als er niet te veel schade aan is, dan is het makkelijk als dat deel opnieuw geprogrammeerd wordt. Ja. Maar als dat echt niet meer te fixen valt, mm-hmm. dan gaan ze kijken of die backup er nog is. Oh ja, precies, waar je eerder ook over verteld hebt. En dan wordt die opnieuw geprogrammeerd. Want stel, die ligt al heel lang ergens als reserve te liggen. Ja. De tijd is wel doorgegaan. Ja, maar dan wordt er dus eigenlijk van binnenuit wordt er dan dus
door het ene deel het andere deel geprogrammeerd of geherprogrammeerd eigenlijk. Ja, want dat is allemaal geleerd vanuit de training, Ja, van de trainers. Ja. En dat is gewoon heel handig als je dat vanuit het eigen systeem ook kan doen. Dat er niet altijd weer een trainer bij moet, moet dus zijn. eigenlijk moeten deze delen ook dan weer soort de lekken dichten of zorgen dat het weer wordt zoals het eigenlijk de bedoeling was. Ja, en die krijgen wel die informatie dat er gekletst is, dat er gesproken is, krijgen ze natuurlijk weer vanuit de beulen en de ordebewakers. Ja, precies. En dan gaan hun weer verder met die informatie. Ja, oké. Ja. En die hebben ook weer contact met de systeembeheerders, want die weten de codes ook weer van hoe het systeem. Dus het werkt. Ene hand zijn het losse afdelingen, maar ja, wat ik al zei, soms is het echt ook vermengd en moet het samenwerken. Ja, precies. Ja. En wordt er functionele informatie dus in elk geval wel doorgegeven. Ja. Dan hebben we de dromenmakers. Die kom ik ook wel eens tegen. Hè? Dus delen die letterlijk de dromen in de nacht moeten maken, hè? Of moeten geven. Ja. Is dat bekend voor jou? Ja, zeker. Ja. Rondom verjaardagen van familieleden droom ik over familie. Oh ja. Ja, dat is standaard. Ja. En ik dacht eerst altijd, wat irritant, waarom moet ik nu dan weer over? En dan toen wist ik het. Ik denk, zo werkt dat. Dus het is zo goed om dingen te weten, hoe dingen werken. Zo is het, ja. Het geeft zoveel ook wel weer rust, weet je wel. Ja. Dat je dan ook naar zo'n deel kan gaan en zeggen van zullen we voor vannacht een fijne droom uitzoeken? Waar wil jij over dromen? Weet je wel? En dat zijn dan hele andere dingen hoor, dan dat het systeem ingestuurd worden aan dromen. Ja, precies. En, maar het is goed om zulke dingen gewoon te weten. Ook voor je eigen inzicht, denk ik, toch? In je systeem. Ook je zelfverzekerheid of zo. Ja. Dat je niet zo aan jezelf gaat twijfelen overal over. Precies. Waarom droom ik over mijn familie? Wil ik daar zo graag naar terug dan? Weet je, zulke dingen? Precies. Of mis ik ze dan zo erg? Ja. Hè, die dingen komen er dan bij. Ja, die emotionele kant komt er natuurlijk bij. Die komt er helemaal bij. En dan denk ik, nee, het was gewoon een verjaardag. Ja, precies. En dan moeten we een droom vergeten maken. En dat mag dan niet. Die mag ik dan niet vergeten. En dan precies. moet je er maar weer over dromen. Dromen, ja, precies. Dus dat werkt. Ik weet niet waar anderen over dromen. Ja. Maar die is voor mij wel. Ja, die is voor jou herkenbaar. Ja. Nou ja, ik ken zeker wel de verhalen van dromen die dus dan deels herinnering zijn en deels niet. He, dus dat dat je herinneringen daardoor ook een soort onhelder moeten worden. Hè? Van wat is nou waar en wat is nou niet waar. Want dat gaat dan in je dromen dus door elkaar. Of dat je dus hele drukke dromen moet dromen om jezelf helemaal uit te putten eigenlijk. Hè? Want dan word je 's ochtends wakker dat je helemaal uitgeput bent. Alsof je een marathon hebt gelopen in je slaap. Hè? Dus dromenmakers kunnen denk ik allerlei functies hebben. Hè? Maar de dromen worden dus ook aangestuurd. Dat is denk ik het belangrijke punt. Ja. Het is dus niet dat jij zomaar wat droomt. Nee, er wordt daadwerkelijk gezorgd dat jij iets droomt. Hè? Ja. En ik kan me voorstellen dat dat zeker een stukje meer zelfverzekerdheid geeft. Hè? Ja, dat je er niet altijd zo serieus mee om moet gaan als je dus iets droomt. Ja, precies. En ook dat het dus iets is waar dus weer iets mee kan. Hè? Ja. Als je die dromenmaker of dromenmakers kunt opzoeken, hè? Dan kun je daar dus ook iets mee doen. En dat is natuurlijk mooi. Dan hebben we de onrustmakers. De onruststokers. Heb jij daar een voorbeeld bij, Emma? Daar had ik heel veel van. Maar op allerlei verschillende afdelingen en plekken. Ja, en wat doen onrustmakers? Ja, het is een beetje logisch, onrust maken natuurlijk. Maar op wat voor manier? Verwarring zaaien, onrust onder elkaar stoken. Een verdeeld huis is goed te besturen. Ja, precies. Die kant een beetje op, denk ik. Ja. Twijfels zaaien. Ja, dat. Ja. En zorgen dat je geen stappen maakt. Ja. Het kan natuurlijk ook zijn dat je heel druk moet maken over allerlei dingen waar het eigenlijk helemaal niet om gaat, denk ik. Ja. En om hierin te manoeuvreren, zeg maar, door de dag heen, dat het je zoveel energie kost. Ja. Ja, ik denk dat heel veel overlevers dit kennen, hè? De onrust, gewoon sowieso de innerlijke onrust die je voelt altijd. En dat opgejaagdheid en dat kost natuurlijk bergen energie. Terwijl het niet echt to the point komt van wat is er nou aan de hand. Hè? Nee, als je daarna gaat vragen, dan kom je eigenlijk nergens. Nee. En dan heb je met deze denk ik te maken. Ja, precies. Ja.
Maar het is ook wel weer het frustreren van een proces. Ja. Stilstand is achteruitgang. Dus als je blijft stilstaan in een proces, omdat je dus alleen maar aan het sussen bent of aan het vermijden bent of zeg het maar, dan kom je ook nergens. Nee, en de energie die je kwijt bent om de hele tijd te kijken van wat is er aan de hand, waar komt deze onrust toch vandaan of wat speelt er? Ja. Terwijl dat dus gemaakte onrust is eigenlijk. Ja, daar kom je natuurlijk helemaal niet verder mee. En het put wel uit. En ik denk dat is natuurlijk sowieso een ding. Hè? Dat is natuurlijk een soort uitputtingsslag. Hè? Op het moment dat je dit proces ingaat, krijg je daarmee te maken. Ja. Hè? Want als het op allerlei andere manieren niet meer kan stoppen, hè? Dat jij toch doorgaat in dat proces, dan moet je uitgeput worden. Hè? En ik denk dat daar deze delen ook een onderdeel van uitmaken. Ja, en dat is ook elke keer gewoon heel goed om te onthouden voor jezelf. Oh, dit is dus om me uit te putten. Nou, dan ga ik nog een standje harder. Dat doe ik dan. Ja, precies. Dit is om me uit te putten. Dan zet ik mijn tanden er nog meer in. Ja, precies. Maar goed, dat hoort dan een beetje bij mijn karakter. Maar ook hierin weer, het is het frustreren van het proces. Het is dus training. Ja. En daar kan je dus wat mee. Ja, precies. Ja. En ze hebben het ook maar gewoon aangeleerd. Dat is ook gewoon elke keer goed om te bedenken. Ja, inderdaad. Niemand doet dit vrijwillig of bewust of expres. Hè? Het is een taak. Hè, waarop ze getraind zijn. Nou, we hebben in de vorige afleveringen uitgebreid benoemd hoe die training gaat. Ja. Daar valt weinig aan te kiezen. Dat is geen vrijwillige. Er zijn geen opties. Hè? Nee, en ook als je hierna gaat vragen naar deze, dan ga je merken dat ze gewoon back-af zijn. Ja, zelf tuurlijk. ook. Ja, tuurlijk. Ze zijn back-af. En dan denk je, zullen we wat voor rust gaan kiezen, want we gaan hier niet meer aan meedoen. Nee. Want dit is de training. En dan zul je zien, en dan word je ook moe. Weet je wel? Want dan als dat zich opgeeft en zich in het lijf verspreidt, dan merk je ook hoe moe je lijf is eigenlijk. Precies, dan ga je het eigenlijk pas voelen natuurlijk. Dan ga je het eigenlijk pas voelen. En dat moet je echt voor lief nemen. Ja. Maar het is een andere onrust, of het is een rust in plaats van een onrust. Zeker, ja. En dat geeft ook wel weer ik baal daar ook wel van hoor, als ik dan weer zo moe ben. Of als er een deel geïntegreerd is. Of iets anders. En denk ik, of een deel heel dicht bij mij is, die heel veel mee heeft gemaakt. Dan denk ik, ik ben zo moe. Ja, precies. En dan denk ik, weet je, dit is gewoon wat het is. Dit hebben we allemaal meegemaakt. En dat maakt me ook wel weer altijd weer bewust van de ernst ervan. Ja, precies. Het is gewoon geen wonder dat je doodmoe bent natuurlijk. Hè? Nou, ga dat maar eens tegen jezelf zeggen. Ja. Laat dat maar eens gewoon bestaan. Ja. Het is geen wonder dat ik moe ben. Het is geen wonder dat ik gewoon back-off ben. Nee. Nou, mag ik gewoon alsjeblieft back-off zijn? Ja, precies. Ja, inderdaad. Mag je gewoon back-off zijn en mag je ziek zijn ook van wat je meegemaakt hebt. Want dat kon er toen allemaal niet zijn, dus dat komt nu. Ja, dat komt toch weer terug. Dat komt toch een keer naar boven. En ook daarin geldt natuurlijk weer, kun je jezelf die erkenning geven. Ja. In plaats van dat het weer iets is waar je tegen gaat vechten of wat je maar lastig en frustrerend vindt. Nou, het is ook echt wel eens heel frustrerend. Want dan denk je, ik ben door mijn trauma's heen aan het werk. Ik doe een goed ding. Ja. En dan krijg je dit er ook nog overheen. Ja. Mijn bek af. Mijn lijf doet zeer. Maar het hoort er ook allemaal bij. Ja. Anders, als het mee zou vallen, dan had je dit gewoon allemaal niet. Maar dat viel dus helemaal niet mee. Nee, zeker niet. Nou ja, en ik denk dat het lijfelijke stuk, dus alles wat je in je lijf voelt, dat heeft er gewoon nooit mogen zijn. Nee. Dus je lijf, het is natuurlijk niet alleen het innerlijke proces, maar je lijf heeft gewoon ook heel erg die erkenning nodig voor wat het heeft geleden. Hè? Ja. Want dat is het, denk ik. En voor wat het allemaal heeft gekost, als je dan zo back-af bent. Ja, en als je daar, ik heb ook wel eens voor verhalen gestaan en denk ik, als ik daarin ga, als ik dat laat bestaan in mij, ik denk, dat gaat pijn doen. Weet je? En daar ga ik echt last van krijgen. Ja. Maar dat ik er heel erg tegen opzag en dat ik het op een gegeven moment toe liet laten. En dat deed echt heel veel pijn hoor. Ja. En daar hou je ook echt wel rekening mee. Ja. Maar op een gegeven moment ook als je het dan toch probeert los te gaan laten en het laat bestaan. Dus je laat het dan eigenlijk los. Hè, want je houdt die klem gaat eraf. Ja, precies. Dat het ook wel weer, mijn lijf ook wel weer heel goed is in herstellen. Ja, juist denk ik. Als het er mag zijn, als je het laat bestaan, dan kan het ook uiteindelijk tot rust komen. Hè? Maar als het er niet mag zijn, dan blijft het onderdrukt, ook in je lijf. Ja. En blijft je lijf natuurlijk eigenlijk, ik noem het maar schreeuwen. Hè? Je lijf blijft eigenlijk zeggen, hallo, dit is met mij gebeurd of dit doet pijn. Ja. En op het moment dat dat pas gehoord en gezien wordt en er mag zijn, dan kan het pas tot rust komen. Ja. En het is echt wel een fundamenteel onderdeel van het proces ook, denk ik. Ja. Je kunt je lijf niet achterlaten. Hè? Nee. Je lijf doet helemaal mee.
Het was altijd wel een stille wens. Ik denk, ik ga hier wel gewoon psychisch doorheen. Maar dat hele lijf, daar wil ik niet aan. Want dat gaat echt zeer doen. Dat. Nou, dat is natuurlijk zo. Dat is ook echt zo. Ja, dat is ook zo. Super heftig. Maar ook daarin, het lijf heeft een heel groot herstellend vermogen. Nog steeds. Daar sta ik altijd wel eens naar te kijken. En denk ik, wow. Ja. Nog na al die jaren kan je dit dus nog. Hè? Ja, precies. Want dat is dus wel het wonder, hè? Ja. Dat toch? Ja. Dat je er nog bent en dat je lijf het nog doet. En dat je lijf ook weer kan herstellen van dingen. Ja, en uiteindelijk ook tegen jezelf zeggen... Ja, die klappen deden heel erg zeer en die verkrachting deed heel zeer. En als ik er door de trauma heen ga, voel ik het. Ja. Maar het was 20 jaar geleden. Ja. Dus die pijn gaat ook over, want de pijn mag er zijn. Ja. Ik laat dat toe, dat mag blijven. Maar omdat het dus ook verleden was, gaat het ook wel weer weg. Het gebeurt niet op dit moment. Ja, precies. Dus het blijft niet, uiteindelijk. Nee. Er zijn wel gevolgen van pijn die wel blijven. Ja. Als je echt dingen gebroken hebt en dat is niet goed aan elkaar gegroeid, daar blijf je last van houden. Zeker, ja. Maar echt de pijn vanuit de trauma's, uiteindelijk... Ben je daar wel, je lijf is daar al doorheen gegroeid. Precies, ja. Het is al geweest, bedoel je eigenlijk te zeggen. Het is al geweest. Dus als je lijf het nog mag vertellen, want zo noem ik het eigenlijk. Ja. Hè? Je lijf vertelt het als het ware nog. Als je lijf dat nog mag vertellen, dan komt het daarna ook tot rust. Ja, omdat ik het al denk geweest is. Dat het blijft pijn doen, zolang daar geen erkenning aan gegeven wordt. Dan blijft het lichaam het herhalen. Ja. En als jij zegt op een gegeven moment van, maar ik ga dit onder ogen zien. Ja. En ik ga erbij blijven. En ook al doet het hartstikke zeer. Ik blijf daarbij en dit mag blijven bestaan. Dat uiteindelijk het loslaat. Ja, dat denk ik ook. Ja. Nou ja, dat is precies eigenlijk wat ik ook bedoel. Hè? Dat het lijf eigenlijk blijft roepen. Ja. Totdat het gehoord wordt. Ja. En nou, wat je zegt is ook waar. Hè? Je kunt ook schade houden. Hè? Gewoon fysieke schade houden. Hè? Dat is natuurlijk ook gewoon zo. Ja. En dat is natuurlijk heel naar, maar dat is wel de realiteit. Ja, sommige dingen kunnen zo beschadigd zijn in je lichaam dat je daar gewoon last van houdt. Ja. Hoe naar dat ook is. Maar dan ook toch die erkenning is denk ik heel belangrijk voor je lijf. Hè? Dat je ook op een gegeven moment ook weer zo'n wilsbesluit van binnen maakt. Er is altijd heel onzorgvuldig met mijn lijf omgegaan. Het is misbruikt, het is gebruikt, er is alles mee gedaan. Maar ik ga er nu goed voor zorgen. Ja. En ik doe al mijn best om er goed voor te zorgen. En als je dat kan geven aan je lichaam, dat is wel echt heel mooi. Want dat is, ik geloof ook dat er delen zijn die het lichaam zijn, soort van het lichaam dragen. Mm-hmm. Ik heb dat. Nou wijk ik een beetje af van dit schemaatje, maar. Ja. Geeft niet. Toen ik een poos terug ziek was, toen moest ik naar de dokter toe. En daar was zoveel spanning over, dat ik die avond, voordat ik de afspraak had, kreeg ik koorts. Oh ja? En toen dacht ik, maar ik heb nooit koorts. Dus waarom heb ik nu opeens koorts? Ja. En die koorts die zakte na een uur. Toen dacht ik, ja, maar dit is niet een echte koorts van het lijf. Dit is een andere koorts. Oké. En toen ben ik naar binnen gevraagd en toen kwam ik dus deze delen tegen. En die kunnen dus het lichaam in de lichaamstemperatuur zo opjagen dat er dus koorts ontstaat. En dus, dat aangeeft letterlijk op de thermometer. Ja, precies. Ja. En ik zei, maar waarom dan? Nou, als wij koorts hebben, worden we morgen niet behandeld bij de dokter. Oké, ja. Ik denk, oh ja. Ja. Dat is zo. Heel effectief. Ja. Dus toen, ik had al meer het vermoeden van het lichaam wordt aangestuurd, ook door delen. Ja. Maar toen dacht ik, ja, maar dit is ook training, dat geloof ik. Dit is ook geprogrammeerd. Ja. Maar er zijn dus delen die het lichaam kunnen sturen. Ja. Nou ja, dat is denk ik wel heel herkenbaar, ook voor veel overlevers, hè, voor veel survivors. Want ik bedoel, je hebt thuis symptomen en bij de dokter heb je ze niet meer. Of met de temperatuur, hè, die wordt te hoog of te laag. Of ga naar de opticien of zo, als survivor zijnde met geprogrammeerde DIS. Ja. Of ook met gewone DIS, denk ik trouwens hoor. Geen keer dat de opticien je ogen meet, is het hetzelfde. Nee, dus daarin, ik geloof dat ook zeker, ja. En dat delen dus ook in het lijf dingen kunnen veroorzaken, eigenlijk. Ja.
die fysiek meetbaar zijn. Hè? Ja, dat is echt bizar om mee te maken. Dan denk ik, ik heb echt koorts erop staan. En ik voel me echt ziek. Ja. En een uur later is het over. En denk ik, wat? Ja, wat is hier gebeurd? Ja. Maar het is dus ook een soort boodschap, hè? Of vanuit een soort angst. Of van dit keer vanuit een angst. Precies. We moeten voorkomen dat we bij die dokter behandeld gaan worden. En dit is dus de manier die ze geleerd hebben. Ja, precies. Nou, mooi eigenlijk dat we het hier wel even over hebben. Want ik denk dat dit zo herkenbaar is voor veel mensen. Ja. Hè? En daarom is het ook zo ingewikkeld om je lijf te voelen. En wat is nou, ik zeg, wat is nou waar en wat is nou niet waar? En wanneer ga je naar de dokter en wanneer ga je niet naar de dokter? Het is gewoon echt een struggle. Nou, ik denk dat dit ook wel een punt is wat gewoon voor mensen in de medische wereld heel belangrijk is om te weten. Ja. Hè, dat symptomen vaak dus helemaal niet eenduidig zijn, maar dat het niet betekent dat er niks is aan de hand is of wat dan ook. Juist, hè? Dat het heel goed is om hier kennis van te hebben, hoe dat dus werkt bij mensen met DIS en met geprogrammeerde DIS. Hè, dat je dus niet alleen naar die lichamelijke symptomen moet kijken. Ja. En dat het dus ook heel erg kan wisselen, de ene meting met de andere meting. Maar dat je dan toch even iets verder moet kijken of iets verder moet vragen dan wat je misschien normaal zou doen. Hoe belangrijk weer om dus kennis te hebben van hoe het in elkaar kan zitten met mensen. Ja, zeker weten. Ik kreeg daar pas nog een mooie vraag over van kun je even wat informatie sturen, want ik spreek nu met iemand uit de medische wereld en die krijgt mensen in het ziekenhuis bij zich van wie het helemaal het gedrag of de symptomen niet begrijpt. Dan denk ik, nou, dat is een hele goede vraag. Hè? Ja. Van hoe zou dit in elkaar kunnen zitten? En ook mooi dat hij daar de tijd voor genomen wordt ook. Hè? Dat vind ik altijd zo heel bijzonder. Ja, zeker. In de hectiek van de zorg. Ja. Dat er toch nog gekeken wordt naar van... Wat speelt hier nou precies? Ja, inderdaad. Even kijken. Dan hebben we de draaiers die emoties bepalen. Ja, nou hebben we het in de vorige aflevering even over gehad. Hè? Dat zijn eigenlijk de die delen floaters die het systeem in worden gestuurd. En daar, net als de onruststokers, onrustmakers, de boel over de kop zetten. En zorgen dat je dus niet meer beweegt. Ja. En in die emotie schiet en er niet meer goed uit kan komen. Of dat je in een mist belandt waar je niet meer na kan denken. Ja. Dus eigenlijk ook gewoon de overweldigende emoties die jou eigenlijk zeg maar belemmeren om nog te functioneren en zo. Daar moeten we dat onderscharen, denk ik. Ja. De poortwachters. Ja, de poortwachters. Daar heb ik ook al wat over gezegd met het opstellen van het systeem. Nou, dat zijn degenen die dus alle delen kennen en die dus zorgen dat de juiste delen voorkomen, dat de juiste delen beschikbaar zijn. Die werken bij heel veel mensen met een draaideur. Ja. Die zorgen dat de juiste delen in de draaideur komen en in het buitenlijf belanden op de juiste plek. Precies. Ja, dat is weer een mooi voorbeeld. Degene die dus iedereen naar de meeting brengt, die wordt afgelost dus door de draaideur, door de poortwachter. Want die zorgt dus dat de juiste delen die dus in de cultgroepen horen, dus vooraan bij de draaideur staan, zodat die dus daarna goed gebruikt en op tijd komen. Ja. En zodat er andere delen die op die avond helemaal niet naar voren moeten komen, verder het systeem ingaan. Dus daar ook echt de deuren gesloten worden. Ja. Zo kan ik het denk ik het best uitleggen. Ja. Ja, dus de poortwachter is eigenlijk een soort van de beheerder van de draaideur. Ja. Zo kun je het zeggen. Ja, en ook heel belangrijk om daar contact mee te krijgen. Ja. En vooral je eigen foto van de eigen kern erbij te gaan plakken. Ja, precies. Dat die erbij komt. Ja. Ja, en dat is natuurlijk nog steeds heel erg in het systeem, hè, die draaideur. Ja. Er zit nog geen vrijwilligheid bij wie er dan buiten kan komen, hè? Of boven kan komen. Nee. En dus ook eigenlijk als kern nog geen regie over wie er dus buiten of boven kan komen. Hè? Dus nee, als de poortwachter hierop draait, dan niet. Nee. Maar als jij contact krijgt met de poortwachter, dan wel. Dan kan je gaan overleggen van ik wil zelf wel graag boven of ik wil hem of haar bij mij in de buurt als we daarheen gaan. Of dat je dat gaat overleggen. En of ik wil die helemaal niet in de buurt. Niet omdat ik hem niet aardig vind, maar die trekt dat niet. Dus kunnen we een andere plek voor hem verzinnen. Weet je dat? Ja, precies. Ja. De geheugenbeheerders.
Het lijkt me eigenlijk een beetje voor zich wel spreken. Hè? Dus het lijkt mij dat de bewakers zijn van wat er naar boven komt in je geheugen of niet. Of kan ik dat zo zien? Ja, ik denk dat het een hele brede term is. Ja. Ik denk ook wel aan het blanco maken van alles. Als je dus op een triggerpunt komt eigenlijk. Ja. Dat alles blanco wordt gemaakt. Of bijvoorbeeld als je bij een gesprek bent geweest bij een psycholoog. Dat je dan wegrijdt en gewoon echt niet meer weet wat er gezegd is en wat er gedaan wordt. Dat het een soort van schaduwachtige mist of zo. En alles is weg. Ja. Heel herkenbaar dit. En pas later begint het allemaal weer een heel klein beetje. Maar dat het weg wordt gehaald. Ja. En dat je echt naar huis rijdt en denkt, maar waar hebben we nou net het over gehad? Ja. Helemaal kwijt. Ja. En dat is zo herkenbaar inderdaad. Ik heb ook... ik heb daar contact mee gekregen met degene die dit doen. En die deden ook vooral heel veel mooie herinneringen weghalen. Ja. Want die kon ik niet vasthouden. En ik snapte dat niet. Want alles andere wat naar was of lastig of moeilijk, dat onthoud ik wel. Maar gewoon iemand die zegt dat je het goed doet. Of iemand die gewoon je echt stimuleert. Of echt gewoon heel prettig is of zo. Dat hij mooie dingen tegen je zegt. Ja. Of heel aardig is. En dan dat verdwijnt. Ja, heel herkenbaar. Ja. En op die manier kun je natuurlijk eigenlijk nooit echt een contact opbouwen. Hè? Of een verbinding opbouwen. Want als elke keer de mooie herinneringen verdwijnen, dan kun je dat hele contact met die persoon bijvoorbeeld dus niet vasthouden. Nee, klopt. Want je blijft altijd in dat van, ik ben toch niks waard. Ja. Ik ben toch waardeloos. Nou, diegene zou mij echt niet willen. Ja. Hoezo vindt hij me leuk? Ja. Al die getrainde programmeringen daarop, die komen dan weer boven. Ja. En die overschaduwen eigenlijk dus die mooie herinneringen. Dus daarom zie ik het als een schaduw. Wat daar over die middag in mijn herinneringen heen trekt. En alle mooie dingen eruit haalt. Ja, precies. En de rest blijft bestaan. Want je rijdt weer naar huis of je komt 's avonds... lig je in je bed en denk ik, ik voel me eigenlijk gewoon nog steeds waardeloos. En is dit wel gebeurd echt vanmiddag? Weet je wel, dat? Ja. Heb ik dat echt wel goed gehoord? Ja. Ik denk, maar daar wordt mee gespeeld. Ja, dat is zeker zo. En dat is heel herkenbaar ook. En op die manier is het heel moeilijk om vertrouwen op te bouwen. Want vertrouwen bouw je ook op basis van de goede herinneringen eigenlijk. Of de nieuwe herinneringen, laat ik het zo zeggen. Ja. En als die elke keer weg worden gemaakt. Ja, en de achterdocht en de training van je bent het toch niet waard. Ja. Die komen elke keer boven dan weer. Ja. Nou, dan kun je dus voor je gevoel elke keer dus niks opbouwen. Hè? Want het wordt elke keer weer weggemaaid eigenlijk. Maar het is ook frustrerend voor degene die dus geeft. Ja. Want ik heb het je gegeven en het was echt, echt waar. Ja. En je kunt dat niet vasthouden. Nee. En denk ik, maar als je het niet kan vasthouden, dan wordt er mee gespeeld en er zit training op. Ja, dat is heel verdrietig eigenlijk. Hè? Dus allereerst voor de ontvanger natuurlijk, die het dus eigenlijk niet echt kan ontvangen of vasthouden. En ook voor de gever inderdaad. Ja, en ik kom het zelf ook echt tegen. Hè? Dat mensen inderdaad uiteindelijk, dat je het gevoel hebt van, maar het landt eigenlijk uiteindelijk niet echt ergens. En iemand kan het niet vasthouden. Ik vind het altijd vooral heel verdrietig eigenlijk voor diegene. Is het ook. Ja, en denk van, ik weet waarom ik het geef. En ik weet ook dat dit zo kan zijn. Ja. En dat het weer weggemaakt wordt. Hè? Of dat iemand het weghaalt. Maar goed, jij staat daar sterk in. Dat klopt. Als je dat niet bent... En je geeft en je denkt op een gegeven moment, dag. Het blijft nergens. Het blijft nergens. Ja. Ik zit daar al mijn tijd in. Het gaat echt ten koste van je vriendschappen, van je contacten. Ja, en dat is echt heel, heel naar. En dat heeft dan, als ik dit nu zeg, dan denk ik, dat heeft dan ook wel weer, dat je dus weer in het isolement terechtkomt. Precies, ja. Dat heeft het uiteindelijk weer als gevolg. Ja. Omdat je niks kunt opbouwen. Ja. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen, de geheugenbeheerders zijn niet zozeer degene die bepalen wat jij je herinnert. Nee, maar meer... dat denk ik niet. Nou ja, eigenlijk ook wel dus, maar dan op een andere manier. Hè? Dus niet zozeer van de trauma's, maar van... Ik denk haast meer voor in het hier en nu. Ja, precies. Ja. Want alle andere delen kunnen die trauma-herinneringen weer herhalen. Of bewaren. Ja, precies. Maar deze bepalen dus eigenlijk wat je in het hier en nu
herinnert of niet herinnert. Hè? Om te voorkomen dus dat je een band opbouwt of dat er vertrouwen groeit of dat soort dingen. Hè? Of dat jij andere boodschappen krijgt dan de geprogrammeerde boodschappen. Dat is het eigenlijk. Hè? Ja. Als het niet goed is dat jij ergens van binnen bij in de buurt komt, krijg je ineens een blanco hoofd of de mist. Nou ja, die is natuurlijk voor ontzettend veel overlevers herkenbaar. Hè? Dat mistige hoofd waardoor je niet meer kan denken. Ja. Heel frustrerend. Ja, lijkt mij ook, ja. Heel frustrerend. Of dat je iets wilt vertellen, dat maak ik ook zo vaak mee. Ik weet het in mijn niet gestrektskamer, ik wil het vertellen en nu is het weg. Ik kan er niet meer bij. Hè? Ja. Dat is natuurlijk iets wat ontzettend vaak gebeurt. Dan hebben we de delen die de trauma's tijdloos laten herbeleven. Ik ken ook verhalen van delen die geprogrammeerd waren om je dus de hele tijd in een herbeleving, ook in een fysieke herbeleving te laten belanden. Hè? Dus daar waren ook codes voor. Dus als er iemand van de groep jou tegenkwam en die zei een bepaald woord, dan ging je gewoon zelfs op straat nog liggen herbeleven eigenlijk. Ik denk dat deze delen dat dus in fysiek kunnen, in het lijf, maar ook van binnen. Hè? Ja. Dat je van binnen dus eigenlijk voortdurend herbelevingen hebt. Klopt. Klopt dat? Ja, dat kom ik vaak tegen. En ik denk dat de gevoelsherbelevingen daar ook wel onder vallen. Hè? Ja, want die komen natuurlijk extra binnen. Hè? Ja, en dit is natuurlijk heel heftig. Hè? Want eigenlijk word je natuurlijk de hele tijd opnieuw getraumatiseerd. Soort van, door deze delen die daarop getraind zijn. Ja. En het is natuurlijk iets wat ontzettend veel energie kost. Als je continu aan het herbeleven bent van binnen. En hoe kom je in het hier en nu en hoe blijf je in het hier en nu als voortdurend je trauma's worden herhaald van binnen. Hè? Dat is heel heftig. Ja, klopt. Ik heb heel veel meegemaakt. Ook dat je, die herbelevingen staan bij mij een soort van heel groot scherm. Waar je constant naar zit te kijken. Het komt als horror 4D, 5D, 6D komt het op je af. Ja. En op een gegeven moment hebben we daar een knop gevonden. En dat was de herbelevingsknop. En elke keer als ik dat dacht, dan of ik of mijn begeleider toen die drukte op die knop van het is klaar. Die herbeleving stopt nu en dit scherm gaat nu weg. Weet je wel, dat op die manier. Nou, daar zit ook een geestelijke aspect aan vast. Want daar zetten ze dan ook op in. Daar gaan we nog een keer over hebben. Ja, zeker. Maar voor mij was het de enige manier om dat te laten stoppen. Want je wordt knettergek. Ja. Maar je hebt natuurlijk gewoon voortdurend het gevoel dat je helemaal nog in die situatie zit. Ja. En je bent ook niet meer, ook voor degene die daarbij is, je kunt er amper meer uitkomen. Ja. Dus je zit voortdurend in je trauma. Hè? Wat het ook heel moeilijk maakt om in het hier en nu te leren leven en daaruit te komen natuurlijk. Ja. En dan hebben we nog wat bijzondere categorieën. De waarnemers. Wat ik daarvan ken zijn dat de delen die dus wat meer afstand tot het geheel hebben en eigenlijk overzicht hebben over wat er allemaal gebeurd is, hebben vaak veel informatie, hè? Ook over wat er gebeurd is, maar ook over hoe het van binnen in elkaar zit. Zonder dat zij daar echt helemaal een soort onderdeel van zijn. Ja. Klopt dat, Emma? Voor jou? Ik denk een soort van overkoepelend orgaanachtig, zullen we het zo maar zeggen. Ja, precies. Ik vind het heel moeilijk om dit in een bepaald hokje te duwen. Ja. Omdat zij ook samen met de zwervers, want dat is dan de volgende van de, je kunt eigenlijk wel buitengewone categorieën noemen. Ja, precies. Ja. En de zwervers zijn delen die afgesplitst zijn in een training, in een trauma. Ja. Maar die zijn onopgemerkt gebleven voor de trainer. Dus die zijn gaan vliegen ergens en konden zich ergens verstoppen. Die zijn eigenlijk overal buiten gebleven, maar hebben alles gezien. Ja. En deze zwervers, die zwerven dus door het hele systeem, zijn dus ook ongrijpbaar ergens. Maar hebben ontzettend veel informatie. Ja. Nou ja, en zij zijn dus niet getraind. En ze zijn niet getraind, klopt. Als je daar vrienden mee wordt, nou. Dan krijg je echt een schat aan informatie natuurlijk. Onvoorstelbaar veel informatie krijg je dan. En dan ga je ook echt lijnen met elkaar leggen in al die losse puzzelstukjes die je hebt. Ja, precies. Nou ja, en het zijn dus delen die eigenlijk een soort nog dichter bij je echte zelf zijn, omdat ze niet getraind zijn. Ja. Dus het zijn hele goede medestanders natuurlijk. Het zijn hele goede medestanders en ze zijn eigenlijk niet besmeurd met de cult, niet besmeurd met de training. Dus ze zijn eigenlijk gewoon nog heel erg hunzelf. Hè? Ja, precies.
Wat dan hunzelf van een deel kan zijn. Maar uiteindelijk kom je natuurlijk allemaal van één kern af. Ja, precies, ja. Wij hebben heel veel informatie. En dat zijn, ik vond mijn zwervers heel integer. En echt ontzettende lieve gasten. Maar ook wel heel eenzaam. Nou, natuurlijk. Omdat ze nergens bij horen. Nee, precies. En ze moesten zich altijd verstoppen. Ja, en ze waren ook alleen vaak, hè? Ja. Want we hebben het nu over we, maar heel vaak is het één of een paar delen die dus ergens alleen in het systeem zijn natuurlijk. Ja. Of buiten het systeem. Ja. Wel in jou, maar buiten het systeem. Ja. Hè? En die woonden ook alleen. Ik heb ze echt gevonden in de verre bossen in mijn systeem ergens. Ja. Een hol onder de grond, weet je wel. Niemand nog dat ze zijn. Zwerven veel 's avonds, veel 's nachts rond om maar niet gezien te worden. En doodsbang om gepakt te worden. Nou ja, dat is natuurlijk goed om te zeggen. Deze delen laten zich vaak pas heel laat in je proces natuurlijk zien. Omdat zij zijn altijd buiten het beeld van de trainer of van de cult weten te blijven. Ja. Dus zij gaan natuurlijk niet riskeren om tevoorschijn te komen. Hè? Nee. Dat is vaak pas heel laat in je systeem, is dat het geval. Ja. En dan moet al heel veel vertrouwen zijn gewekt. Ja. Wil je met hun in contact komen? Ja, zeker. En wil je echt hun verhalen gaan horen? Ja. Maar ik heb het idee dat ze wel vaak al lang helpen. Ja. Zonder dat iemand het dan dus weet dat zij dat zijn. Maar ze helpen natuurlijk eigenlijk al die tijd jou al. Hè? Nou ja, ik denk ook deze weten heel goed wat goed en fout is. Precies. Zij hebben die waarneming is daar niet in vertroebeld. Nee. Dus als ze gaan merken van iemand wil ons helpen en daar komt goeds uit. Hè, die kijken ook naar wat er gebeurt. Niet naar jij bent goed, want er staat een bordje psycholoog op. Daar kijkt niemand naar. Maar wat gebeurt er als jij ons helpt? Ja. Waar breng jij ons? Hè, en dat. Dus die hebben dat heel goed in de gaten. En zij hebben ook dus gezien wat de cult allemaal deed. En wat de groep allemaal deed. Ja. Ik zeg maar, daar willen we uitblijven. Maar hier is iemand die zegt, ik ga jullie helpen. En die blijft. Ja. En die blijft. En die zwervers kunnen dus ook zeggen, ja, maar toen die vechters bovenkwamen, toen is hij ook gebleven. Of toen is zij ook gebleven. En toen die grote monden gaven, is hij ook gebleven. En toen wij dus toch nog gingen, omdat nog iemand loyaal was aan de groep. En wij 's nachts dus ook nog zijn gegaan. En met blauwe plekken of nog erger terugkwamen en weer op gesprek kwamen, leeft hij ook. Ja. Dat zijn allemaal, en ik geloof heel erg dat die zwervers vinkjes zetten of zo. Van, dit is goed, dit is goed. Dit is goed. En op een gegeven moment zoveel vertrouwen in zichzelf vinden om zich openbaar te maken. Ja, dat denk ik ook, ja. Ja, en die waarnemers, ik heb daar ook wel de ervaring mee dat soms de waarnemers om hulp vragen. Dus in eerste instantie het contact met de hulpverlener leggen. Hè? Of met mij bijvoorbeeld gelegd hebben. Hè? Dus zelfs nog buiten zeg maar de kern om. Of buiten de buitendelen om. Van het is nu echt tijd dat er hulp komt. Hè? En dat zij dat dan dus van buitenaf zo bezien. Ja. Zeggen en nu moeten we echt gaan handelen. Hè? Nu moet er echt hulp komen. Ja. Ik ken daar een voorbeeld van iemand die, als die had geweten dat ik psycholoog was die nooit bij mij terechtgekomen. Dus die hebben dat gewoon weggelaten van mijn website. Zeg maar aan het zicht onttrokken van de persoon. Ja. Zodat die persoon helemaal nooit heeft geweten dat het op mijn website stond dat ik psycholoog was. En die waarnemers, zeg maar, die hebben het contact gelegd om hulp te vragen. Ja, het is toch heel bijzonder. Ja. Nou ja, ik denk omdat hun heel goed weten waar ze het mee te maken hebben. Ja, precies. En er een soort van urgentie zit van, we willen hieruit. Ja, dit gaat echt niet ons hele leven duren. Nou, precies. Dat gaan we echt niet toestaan. Ja. Als we er nu niet uitgaan, dan wordt het ons einde. Hè? Dat soort, die zien dat gewoon. Die zien wat er gebeurt. Ja, de urgentie ook van, we gaan deze kans grijpen. Ja. Ik denk dat het daar ook wel goed in te vinden is. Ja, denk ik ook. Ja. Maar eigenlijk zouden we er kunnen zeggen dat de waarnemers en de zwervers dus niet zozeer een getrainde afdeling is. Nee, ik denk het niet. Nee. Ik denk het niet. Nee, ik denk het ook niet. Hè? En we hebben het net bij de afdelingen wel de zwervers genoemd. Het is een groep. Ja. Het is een heel klein groepje of een wat grote groep. Dat weet ik niet zo goed. Ja. Maar het is niet, ze zijn niet getraind. Het is geen afdeling. Nee, in die zin is het dus geen afdeling. Nee. Maar wel een heel welkome groep. Zo is het, ja. Heel kostbaar eigenlijk, hè? Als je die kunt ontdekken. Ja. Dan hebben we een afdeling die wel getraind is. Hè? Dat zijn de rapporteurs. Ja.
Die zijn heel goed getraind. Die zijn heel goed getraind. Ja. Hè? Die moeten natuurlijk rapporteren Ja. waar jij bent in je proces of wat je doet of aan de groep eigenlijk. Maar daar hebben we ook eerder al wel wat over het een en het ander over verteld. Dit is natuurlijk ook een hele belangrijke groep om in beeld te krijgen. Hè? Want als jij in je proces voorwaarts wilt en alle informatie van jouw therapie of begeleiding wordt elke keer nog aan de groep verteld. Ja, dan wordt dat weer gesaboteerd of dan wordt daar weer op geprogrammeerd. Dus dit is een hele belangrijke groep om in beeld te krijgen natuurlijk. Absoluut, ja. En het is ook wel mooi, ik heb er ook een mooi verhaal over dat de rapporteurs nog actief waren. Ja. Maar dat een aantal delen opdracht hadden gekregen om iets met mijn kinderen te gaan doen. Oké, ja. En die zeiden, dat gaan we niet doen. Mm-hmm. Dat gaan we echt niet doen. Ja. Ze kunnen ons doodslaan bij wijze van, dat gaan we echt niet doen. Er was dus nog een grens ergens. Hè? Ja. En dat zij dus met elkaar een plan hebben bedacht wat buitenom de rapporteurs is gegaan. Oh ja. En ik, badass. Zo, dat is gelukt. Ja. Buiten het oog van de trainer, buiten het oog van de rapporteurs, hebben ze dus gezegd, dat gaan we gewoon dus niet doen. Ja. En dan denk ik, zo vaak is alles gelukt en zo vaak heb je gehoord, je doet wat we willen, wij zijn de baas. Een beetje een soort van God almachtig dat. Hè? Mm-hmm. Je komt er niet uit, er is geen wil meer. Ja, er was wel een wil. En als je zulke verhalen ook hoort, dan denk ik, het is geen waterdicht systeem. Nee, absoluut niet. Nee. En dat vind ik dan ook wel, dit zijn wel echt mooie verhalen ook om te vertellen. Van, ook naar delen die er wel helemaal doorheen zitten. En zeggen, maar zie je wel, ze kunnen ook alles. En zie je wel, ze weten alles. Nee, dat weten ze niet. Ze doen alsof. En kijk eens wat die jongens gedaan hebben. Ja. Kijk eens wat ze bedacht hebben. En dat was echt heel groot risico op hele zware straffen. Ja. Maar ze hebben het gedaan omdat het dus toch nog iets is om echt voor te vechten. Er is echt nog iets goeds. Ja. Hè? En daar gaan we voor vechten. We gaan niet meer... we gaan dit niet toestaan dat het nog meer kapot gaat. Mm-hmm. Ik kon het haast niet geloven toen ze het vertelde. Ik denk, dit hadden we graag gewild. Maar er komt zo meteen een verhaal dat het dus toch niet gelukt is. Toch niet gelukt, weet je wel, ergens. Ja. Maar dat verhaal is niet gekomen. Ik denk, jongens, wat goed. Ontzettend bijzonder, hè? Ja, ik vind dat heel mooi. Weet je, inderdaad, wat we net ook zeiden. Je bent een mens. Hè, met een ziel, met een wil. Dat kan niet van je afgenomen worden. Hè? En ik denk, er zitten ook grenzen aan wat delen doen. Ook al zijn ze getraind. Hè? En ik heb dat ook van rapporteurs zelf wel teruggehoord hoor. Van wij vertellen nu een beetje dit en een beetje dat. Ja. Maar vertellen niet meer echt wat we aan het doen zijn. Hè? Ja. Dus wij bedenken daar zelf een weggetje. We kunnen nog niet helemaal zeggen, we hebben helemaal geen contact meer. Maar we bedenken een weggetje. Nou, dat zijn zulke dappere gasten. Dat vind ik zo dapper. Dat is echt heel dapper. Want zij staan wel vooraan, hè? Ja, zeker. En er wordt wel naar hun gevraagd, hè? En er wordt wel iets van hun verwacht wat ze moeten zeggen. Ja. En ik vind dat hele dappere dingen. En soms is dat zelfs al gebeurd zonder dat je met hun hebt gepraat, hè? Maar door het proces, wat dan ook al doorcijpelt naar hun, gaan ze er zelf al over nadenken van, gaan we dit eigenlijk allemaal nog wel doen? Ja, heel bijzonder. Ja, ik denk, weet je, als er goede dingen gebeuren in het systeem, en ook al is het super spannend en heel heftig en wordt er gestraft, maar als er komt goeds binnen en dat maakt ontzettend indruk op heel veel delen. En zeker. Ook al heb je dat helemaal niet in de gaten, daar wordt wel op gereageerd. Mm-hmm. Ja, ik denk dat het altijd doorcijpelt naar binnen. Hè? En zelfs al heb je nog helemaal niet met bepaalde delen gesproken, dat daar toch al verandering in gang gezet wordt. Zeker. En ook op grond van de besluiten die jij ook als kern natuurlijk neemt. Hè? Dat geeft een bepaalde richting van binnen, waar je delen ook in meegaan. Nou ja, wat ik voor deze podcast al even tegen je zei, ik moest echt even goed nadenken van hoe zat het ook alweer met die delen die op bepaalde posities, want op een gegeven moment gaat het zo vermengen met elkaar en dan denk ik, welk hokje zat jij ook alweer? Weet je, dat weet ik niet zo goed meer. Nee, precies. Het is ook al echt al een poos geleden, maar dat ik in het begin de nieuwelingen, nieuwe delen, die liet ik in huis even rondlopen en even kijken, welkom in mijn gezin en hier wonen we en dat allemaal uit het vroeger halen, in het hier en nu plaatsen. Ja. En dat ik dan ook echt hun bijpraten van dit is gebeurd en dat is gebeurd. En dat ik later
dat helemaal niet meer hoefden te doen. Want er waren er zoveel die zeiden, ja, maar dat is er gebeurd en dat is er gebeurd. De nieuwelingen werden gewoon bijgepraat. Ja, van binnen. binnen. Daar helemaal geen aandacht en tijd meer aan ging besteden. En ja, dat is echt heel mooi. Want er wordt goed gezien en geproefd. En uiteindelijk geloof ik echt dat iedereen daarna verlangt. Ja, dat denk ik ook. En het wordt ook de goede dingen worden dus doorgegeven eigenlijk. Hè? Dat is denk ik wat je zegt. Ja. De sterke verhalen worden verteld en de goede dingen worden ook verteld. Ja, maar dat is echt... Ja, en ik denk dat dat ook wel zo gaat. Bijvoorbeeld als je eenmaal wat vertrouwen hebt in je begeleider of hulpverlener, hè, dan wordt dat ook doorgegeven van binnen. Is vaak wel mijn ervaring. Hè? Als er dan weer nieuwe delen tevoorschijn komen, is het niet zo dat je met die delen weer helemaal vanaf nul hoeft te beginnen vaak. Want dan ligt er al iets van, dit en dat is al gebeurd met andere delen. Ja hoor, dat want is ook ik zat goed ook gekomen. Wel eens, dus ik zat ook wel eens te praten en dan liet ik dat deel helemaal voor. En dan, die wilde niet en die was bang. En dat je anderen die fluisteren dan van, het is goed hoor, je kunt het wel vertellen. Ja, dat is zo fijn. Ja, dat is hartstikke mooi. Ik kan dat allemaal wel zeggen dat die vertrouwen is. Maar als hun soortgelijke, hun eigen groep het zegt, want doe maar, dat is goed. Ja. Dus dat maakt ook echt wel indruk. Ja, zeker. Ja. Dat is toch mooi als ze elkaar zo gaan meenemen. Ja, ik heb ook laatst een keertje, dat was toen ook alweer zielig of zo. Er was één jongen die kwam boven en die was zo bang en die was zo bang. En die durfde maar niet en die durfde maar niet. En toen kwamen er een paar, en nou zijn we het klaar. En die hebben toen eventjes verteld hoe het werkelijk zat. Ik denk, oh jongens, dit is heel onbarmhartig wat jullie nou doen. Maar het helpt wel, ja, oké. Ja. Ik ken dat ook wel hoor, dat soort voorbeelden. Oh. Ja, dat delen, gewoon tegen elkaar zeggen. Ja, nou, als het bij mij zo is gegaan, dan gaat het bij jou toch ook en zo. En diegene was er nog helemaal niet aan toe. Nee. Ik denk, dit is heel moeilijk te verwerken. Doe even rustig aan. Maar goed. Het gebeurde gewoon. Oh, ja. Ja, ik denk delen kunnen bij elkaar ook uiteindelijk, als je wat meer samenwerking hebt, natuurlijk echt bij elkaar wel een potje breken of zo hoor. Dan ben je, zeker als je echt meer al die verbinding van binnen hebt en die samenwerking van we gaan er met elkaar voor. Ja, dat. Ja, dan komt dat ook heus wel weer goed. Ja. Nou, dan hebben we nog bij de buitengewone categorieën de geesten. Ja. Geesten delen. Geesten delen, ja, zo moeten we dat zeggen. Hè? Dus delen die denken dat ze een geest zijn of die geleerd hebben dat ze een geest zijn. Ja. Hè? Ken ik ook wel hoor. Delen die geleerd hebben dat ze bijvoorbeeld lucht zijn, dat ze niet zichtbaar zijn of dat ze geen lijf hebben of dat soort dingen. Klopt, of een object zijn. Ja. Of delen die geen benen hebben of delen die geen hoofd hebben. Of alleen een hoofd. Of alleen een hoofd, ja. Wordt ook allemaal zo aangeleerd. Wordt ook allemaal zo getraind. Ook letterlijk met lakens en spiegels. En dat wordt allemaal... Ik las er laatst over dat het echt tot aan je 15 jaar is dat nog trainbaar. Want de illusie van zo'n kind pakt dat dan. Ja. Daarna vanaf 5 jaar ga je toch eens vragen van... Ja, maar kan dat dan wel? Weet je, dan begint dat die bewustzijn te ontwikkelen. Dat klopt, dus als je met zulke delen te maken hebt, dan heb je echt met hele jonge kleintjes te maken. Ja, daar willen we verder ook nog wel eens een keer op ingaan. Hè? Ook over de leeftijden van delen en zo. Maar het voert nu even te ver. Maar dat is zeker zo. Hè? Dat is natuurlijk heel erg het magische denken. Ja, dat is je kleuterleeftijd. Ja. En daarna verdwijnt dat. Ja. Maar ook ik wil me even noemen, gaan we ook nog op terugkomen. Dat zijn de geestenmoeders. Die horen hier ook een beetje bij. Hè? Dat je geestenmoeders hebt. Wordt ook allemaal met lakens en dingen gedaan. En verkleedpartijen. En daar komen deze delen ook. Dit zit toch wel in de spirituele kant. Precies. Van de training. Ja. Ja, en dan hebben we als buitengewone categorie nog de dierendelen. Hè? Dus de delen die geleerd hebben dat ze een dier zijn. Ja. Daar ben ik ook wel regelmatig tegengekomen, ja. Ja, die vind ik heel verdrietig. Ja, dat zijn ook kleintjes. En die zijn echt zo mishandeld, zo verkracht, zo onder de drugs. En dan worden ze verkleed als een hond of een kat. En dan worden ze voor de spiegel gezet. Ja. Ik vind dat vreselijk. Ja. Nou, dat is ook vreselijk. En ze gedragen zich als een dier. Ze worden behandeld als een dier. Ja. En heel je wezen, heel je zijn wordt vernederd. En dat is gewoon hartverscheurend. Ja, klopt. Ben ik ook tegengekomen hoor. Echt op de grond, hè? Op de handen en de knieën. Ja. Maar ook wel delen die echt bijvoorbeeld met de honden hebben geleefd. Hè? Dus niet per se voor de spiegel, maar gewoon echt
buiten met de honden, bijvoorbeeld in het hondenhok. Ja. En die dus ook niet praten, maar die janken als een wolf of zo, of als een hond. Hè? Dieren delen die denken dat ze een kat zijn en die ook weer daadwerkelijk van het dak af moet plukken en dat soort dingen. Het is heel heftig. Ja, inderdaad. dat is echt heel heftig. Echt heel heftig en heel verdrietig. Ja. Ik vind dat een hele buitengewone categorie. Ja, zeker. Die vind ik hartverscheurend. Er zit heel veel pijn. Ja. Nou, Emma, jij had nog een mooi stukje wat je als afsluiting voor wilde lezen. Klopt dat? Ja, dat klopt. En dan ga ik voorlezen uit Jezelf worden van Alison Miller. En dan hebben wij het natuurlijk over heel veel dingen gehad die heel heftig zijn. En ik vond dat zij wel, en dat gaat dus ook over die trainingen van die delen, nou, wat we net hebben genoemd, over die spiegels en over dat niet menselijk zijn, niet menselijke wezens zijn. Ja. En zij schreef een stukje over en dat zegt ze dit. De manier waarop je de waarheid over jouw leven kunt ontdekken, is door innerlijke ervaringen te delen en erachter te komen wat de verschillende delen hebben beleefd en wat hun is verteld. En denk ik, dat is eigenlijk zo helend om dat op deze manier te gaan doen. Want op deze, zeker die laatste groepen, zit heel veel schaamte. Ja. Zijn ontzettend vernederd en uitgelachen ook. Ik denk, alles, maar al die delen zijn uitgelachen en vernederd. Maar ook echt heel speciale groepen extra. Ja. En denk ik, leg die schaamte echt gewoon neer. Zeg ik ook voor de survivors. Leg dat gewoon echt neer. En ga delen wat er is. Want vanuit daaruit ga je wel je eigen waarde ontdekken. Ja. En dan kun je zeggen, ja, maar ik wil niet meer een hond zijn. En ik wil niet meer een kat zijn. Ik wil niet een geestenkind zijn. Ik wil een hoofd op mijn lijf, weet je. Ja. Zulke dingen. Want ik ben een mens. Je mag zeggen, je stamt af van een mens. Want je bent gesplitst van een mens. Ja. Ja. Dus jij hebt recht op al je ledematen. Ja. En dat, ja, zeker. Dat vind ik wel heel waardevol. En vanuit mezelf kan ik ook dat zeggen. Dat er dus de informatie wordt gedeeld over waar je bent in het proces. De nieuwe delen worden bijgepraat. Maar ook dit is zo belangrijk. Dat je zegt van, we zijn gebruikt. We zijn kapot gemaakt. Maar we zijn waardevol en goed. En dat je dat elkaar steeds voorspiegelt. En niet elkaar uitlacht om wat er gebeurd is. Niet elkaar haat om wat er gebeurd is. Maar je bent allemaal slachtoffer. Ja. Ja, dat is heel krachtig ook om naar buiten toe te delen. Maar om ook onderling als delen te delen. Ja. Hè? Zodat je elkaar kunt zien voor wie je echt bent. Ja. In plaats van voor wat er van je is gemaakt. Hè? Ik denk dat dat het ook heel erg is. En onthoud gewoon heel goed. Dat heeft mij ontzettend geholpen van die verdeeldheid zorgt dat je klem blijft, dat je bruikbaar blijft. Ja. En wat het over bruikbaarheid, nou, dit is ook weer zo'n ding. Die ruzies onderling en dat de neuzen niet dezelfde kant op staan, maakt dat je bruikbaar bent en dat het maar door blijft gaan. Ja. En zorg ervoor dat je dat de neuzen dezelfde kant op gaan. Ja. Zorg ervoor dat je elkaar gaat helpen. Ja, dat is echt wel. Ja, dat is natuurlijk ontzettend krachtig, hè? Als je kunt ontdekken van, maar wij hebben dus een kracht om hier iets aan te veranderen. Als wij elkaar vinden en met de neuzen dezelfde kant op gaan staan. Hè? Dat is het. Mijn begeleider heeft wel eens gezegd, hij zegt, je hebt een aantal hele krachtige delen in jou gehad. Die zijn nu geïntegreerd. Maar hij zegt, als die gasten waren opgestaan en gezegd, dit gaan we niet meer doen. Dan kon je zo heel die groep uitwandelen en er was niemand die het tegen zou houden. Ja. En dat is de kracht van met elkaar doen. Ja, precies. Laat ze niet de kracht houden, laat ze niet de macht houden dat je verdeeld blijft. Ja, precies. Ja, heel mooi. Daar wil ik mee afsluiten. Ja, dat is een hele goede afsluiter. Nou, hebben wij natuurlijk even kort de afdelingen genoemd. En daar is natuurlijk inhoudelijk nog veel meer over te zeggen. Ook over delen is nog meer te zeggen. We hebben de verborgen delen nog niet genoemd eigenlijk. Hè? Daar hebben we nog niet over gehad verder. Dus voor de volgende afleveringen hebben we nog genoeg praatstof, gesprekstof zal ik maar zeggen. Maar voor deze keer houden we het hier dus bij. Ja. En bedanken we jullie weer heel hartelijk voor het luisteren. Ja. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer.
You belong to the day. You belong to the light. You belong to the King of Kings and Lord of Lords forever. We belong to the day. We belong